De Suriprofs voetbalden vanavond hier op de toekomst tegen Jong Ajax. 15 jaar doen ze dat al. En het doel is om de band met Suriname te versterken en daar zaken voor te kunnen gaan regelen. Maar natuurlijk wordt er ook gevoetbald met Clarence Seedorf, met Edgar Davids. Dat gebeurt dus vanavond hier op de toekomst tegen Jong Ajax. Dit kijken naar de compilatie. Ja, mensen komen ook een beetje voor jou. Hè? Clarence Seedorf doet mee. Merk je dat als je dan zo hier het sportpark betreedt? Hè? Jouw club, mensen om je heen? Nou ja, je merkt het wel een beetje omdat het natuurlijk bekende gezichten. En de meeste die komen hier al 15 keer. Hè? Ja. Dus zodoende. Maar ik bedoel, ik ben ook blij dat we weer de toorts aan de jongeren kunnen overgeven. En ik hoop dat ze er heel veel positiviteit uit halen. Aaron, wat doet dat, zo'n wedstrijd van de Suriprofs? Het is toch elke keer weer een happening. Is het een wedstrijd? Is het een feest? Het is een combinatie van een wedstrijd en een feest. De gedachte waarom we dit allemaal doen is gewoon fantastisch. En ik wil daarbij nogmaals Ajax hartstikke bedanken dat ze mee willen werken aan dit evenement. En we willen er gewoon samen ook een hele mooie wedstrijd van maken. Omro, het is onze eer om onze eerste award, in dit geval een oeuvre award, uit te reiken aan iemand die ik persoonlijk bewonder, maar die enorm veel heeft gedaan voor de Surinaamse gemeenschap op voetbalgebied en vooral op maatschappelijk gebied. Ik dank u wel namens de Surinaamse gemeenschap en bij deze oeuvre award namens de stichting Suriprofs. Dank u wel. U straalt. Ja, ik straal omdat ik het een bijzondere prijs vind. Niet alleen voor mij, maar vooral voor de Surinaamse gemeenschap. Dat de band tussen Suriname en de Suriprofs, de band tussen Suriname en Nederland, voor langere tijd moet blijven bestaan. De wedstrijd is begonnen. Hendricks voor zijn rechter leggen. Zoeken naar ruimte voor een schot. En dan de bal van Django Warmerdam. Kishna mag ver komen. En dan wordt de bal uiteindelijk weggeroeid. Seedorf, Valies loopt aan de rechterkant. En hij is weg. Dan vindt Valies. Valies werd goed en uitstekend. De hand van Paus. Balverlies nog op een vervelende plek bij Nuri. En dan komt er kans aan. Seedorf misschien een keer schieten of doet hij het breed? Dat doet hij. Of Slorry. Slorry met de voorzet en dan daar. Van Valies. Dan Hendricks. Hendricks en de aansluitingstreffer. 88e minuut, vrije trap van Sportsleden in de muur. En dan vindt hij het mooi geweest. De 15e editie van de wedstrijd van de Suriprofs zit erop. Jurgen, je straalt. Ja, het is toch een mooie uitslag, ik wil laten eerlijk zijn. En een leuke wedstrijd. En we zijn zeker tevreden met het resultaat. Het was weer een mooie dag. Mooie opkomst. En hopelijk kunnen we weer veel kinderen van genieten in Suriname. En ik zie hier ook heel veel mensen gewoon stralen. Ja, maar ja, ik bedoel, het is niks moois dan dat je kan geven door vreugde te hebben. Hoe vaak heb jij de Humphrey Mijnans bokaal inmiddels gewonnen? Maar, ik kan me niet herinneren dat ik hem ooit verloren heb. Oh! Ja. Maar weet je, het is, ja, kijk, als je Humphrey Mijnans er is, dan geef je toch een beetje soort van kracht. Ik bedoel, voor mij is hij echt een voorbeeld geweest als Surinamer om het te maken in Nederland. En, ja, ik ben hem heel dankbaar en ik zeg met mij anderen. Dit zijn mooie momenten als je straks teruggaat. Ik weet hoeveel mensen naar jullie kijken en naar jullie opkijken. En wat jullie als, moet je zeggen, als talent hebben meegekregen. Maar wat je moet doen om door te blijven gaan, op het hoogste niveau te blijven spelen. Zodat jullie heel veel mensen gelukkig kunnen maken buiten jullie zelf, en jullie gezin en jullie familie. Hè? Heel veel succes. Ja? Ja, heel goed, boys. En tot zover onze uitzending over het duel van de Suriprofs hier op de toekomst tegen Jong Ajax. Een
co-productie van AT5 en RTV NH. Fijn dat jullie keken. Dag!